Op het hiem van de familie Lemmens ging het op 9 juni helemaal mis. Bij het skeermeisje van de silo troch een specialiseerde bedrijf rijdt je 4 man in neet. Maar een van hen kan het drama nog niet vertellen. De horen worden opvallen door de vernietigende gassen die het vrijkomen binnen in de afsluitende silo. Die dag zelf eigenlijk haast al spoken de dingen in je hoofd. Van hoe kunnen we dit voorkomen en wat moeten we daaraan doen? Dat is een hele lastige. Wrak zo sterk mij als je denkt van wie dit te voorkomen wist? Ja, het ongeluk is gebeurd en we kunnen er niks meer aan doen. Maar je begint allemaal, wie zijn schuld is het? Is het gedeeltelijk je eigen schuld of is het bedrijf zijn schuld? Of wie dan ook. Je probeert de schuldig aan te wijzen, maar eigenlijk heeft het helemaal geen zin. En daar ben je aan het begin wel mee bezig. En dan ga je in oplossingen zoeken. Wat zou er voor de toekomst beter kunnen met de silo? Wat moeten we aan de silo veranderen, zodat dit soort dingen kunnen voorkomen worden? In Donkerbroek wordt van de jong de familie een geerkomst te organiseren. Ze willen een landelijke discussie op gang brengen over de regeljouwing rondom donksilo's. Wij hebben toen de eerste week na het ongeluk, toen is hier van allerlei onderzoeken geweest. En toen hebben wij tegen elkaar gezegd van er zal straks niet een van het dikke dossier van Mark gemaakt worden en in de kast geschoven. En we horen er niks meer van, totdat er weer zo'n tragisch ongeval voordeed. En dat willen wij voorkomen. We zitten nu dus wel in een rouwproces, maar wij kunnen toch de kracht vinden om daar iets aan te doen.